Oké? Ja? Die vrouw is aan Polen. En iedere man was er ook bij. Stoer. En de kind ook. Ja, ja. Die heeft vanaf het vodka gedronken. Ja. Shit hem. Die fucking wegen van Polen man. Die is al echt met een vodka leeg. Ik ben echt kut. Zit eens vliegen! Vliegen maar, kom!